We zijn hier in Zandhuizen. En, bij het rundveeopvangtehuis of een koeienrusthuis. En ja, we houden ons bezig met opvang en verzorging van rundvee tot een natuurlijke dood. Ja, mijn ouders hadden een melkveehouderij. Dus de koeien leren kennen, maar het was ook dusdanig kleinschalig. Maar ja, de koeien waren ook gewoon goed maken. Je kende al die dieren. En rond mijn 13e kreeg je echt door waar die koeien bleven als ze het erf vertrokken. Die gingen naar het slachthuis. En dat stond me dusdanig tegen dat ik vegetariër geworden ben. En nou ja, ik hoefde ook niet zo nodig meer boer te worden. Maar ja, op een gegeven moment toen, ja, kreeg ik de kans om die schuur over te nemen hier en dat soort dingen. Er stonden een paar koeien in, dus toen dacht ik van, nou ja, dan lijkt me nu een goed plan om echt voor die dieren weer terug te doen. En ja, dat was het begin. Dit is Linda. Dat was de laatste koe van mijn ouders eigenlijk ook nog. En daarmee was het ook de eerste koe van de stichting hier. En die is 23 jaar geleden hier geboren. Dus is, ja, ze is de oudste bewoner op het moment, maar ze is ook degene die hier het langst aanwezig is. Ze zit er grijs van. Ja, ja, koeien worden ook, en als mensen als ze oud genoeg worden, worden ze ook gewoon grijs. Ja, je ziet het eigenlijk heel weinig. Omdat ja, gemiddelde leeftijd van koeien in Nederland is 4,5 jaar van de melkkoeien. Dus dan kom je ze zo oud niet tegen, want ze worden oud van een jaar of 16, zeg maar. Dan beginnen ze grijs te worden. En is het bijvoorbeeld ook een beetje doof? Ze hoort ook niet altijd best meer. Dus je moet, als je haar roepen wilt, dan, want ze luisteren over het algemeen luisteren ze aardig goed naar de naam, die koeien hier. Maar dan moet je wat harder roepen. Dit is een oud kipje. Er zijn dan veel meer kippen hier, maar die lopen op het moment allemaal buiten te scharrelen, gewoon in een groepje. Maar zij op een of andere manier heeft ze een koe hier en die geit geadopteerd. Daar is ze altijd bij, die komt er verder niet buiten. Is eigenlijk niet bij de andere kippen. Nou, ze doen elkaar ook verder ook niks, maar op zich is het heel apart. Met kippen is het normaal bij kippen. Maar zij leeft hier. Dit is ja, mijn werk zo'n beetje. En hoe betaal je dat dan? Ja, de stichting moet bestaan hier ja, van donateurs en van giften. Dus daar moeten we het allemaal mee doen. En het is tijdig geen vetpot, kan ik wel melden. Ja? Zie, het kost allemaal wel wat natuurlijk. Er gaat heel wat meer doorheen dan bij een kat, om maar wat te noemen. Maar je wijde eigenlijk je leven om verzwaring van kei dus? Ja, dat komt wel op neer. Dus ja, dat gaat geen carrière. Ja, misschien hierin natuurlijk. We zijn in dik 10 jaar tijd toch eigenlijk van 2 koeien naar 40 gegaan. Dus op een bepaalde manier is dat ook een carrière. Maar niet Jennifer.